Ik ben Marije. En ik ben Johan. En wie komt u te de sterren? Ik ben Siri. En ik het Tolke. Hey! Hallo! Hallo, wij komen uit Veenendaal en zijn in Heeg. En we vinden het hier heel leuk. En straks gaan we suikerspin eten. Het is wel een beetje druk en het is ook jammer dat de zon niet schijnt, maar dat geeft niks, want het is toch wel heel gezellig hier. Binnen je vaststellen. Ik ben Marleen en ik ben Joy. En mijn spanning zoet er heel geweest, want ik nu blid kont op het podium zitten.